A organização que organiza encontro aqui Paco e apresentação de Glen Today da Genootschap Nederland Aruba. De casa aqui nós conversar com Marlon Titri passar com bem na decidir organizar isso aqui e também passar aqui com o seguinte plan para o seguinte luna para Genootschap Nederland Aruba. Nou, als genootschap vinden we gewoon heel belangrijk om te kijken naar wat zijn nou de thema's die spelen in ons koninkrijk. We willen verder kijken dan alleen wat er in Nederland speelt en wat er op Aruba speelt. Wat speelt er gewoon in het geheel van de landen en eilanden die het koninkrijk vormen. Je ziet dat er in Nederland een grote discussie was het afgelopen jaar over bestaanszekerheid. Dat werd steeds sterker en werd steeds meer vanuit verschillende partijen besproken. Maar werd ook een maatschappelijke kwestie. En tegelijkertijd speelt op de BES, weten we, al veel langer de vraag, wat betekent bestaanszekerheid nou eigenlijk voor ons? Hè? Wat betekent gelijkwaardigheid? Wat betekent datgene wat er qua voorzieningen geldt in het Nederlandse of in het Europese gedeelte van het Koninkrijk? Ja, wat betekent dat op de BES? En wij dachten, zeker omdat Glen Today daar zo'n belangrijke rol in speelde, dachten we nodigen hem eens uit om die twee discussies eens een keer bij elkaar te brengen. En we hoopten dat hij dat vanavond zou doen. Dus het was even afwachten of dat zou gebeuren. Wat waren de reacties van de mensen die aanwezig waren vandaag? Nou, wat ik erg prettig vond, was dat we in eerste instantie gewoon een overtuigende en ook verhelderende presentatie van Glen kregen. Maar dat vervolgens het vragen stellen door het publiek echt wel tot meer dynamiek en inzichten leiden. Dus ik denk dat de reacties alle kanten op gingen. En dat heeft ook gewoon te maken met de complexiteit van het onderwerp. En tegelijkertijd vond ik het indrukwekkend dat Glen daar ook wel echt goed in kon meebewegen. Dus wat dat betreft waren zeg maar, publiek en spreker echt aan elkaar gewaagd. Ja, nou, we gaan ons weer richten op een belangrijke bijeenkomst die we elk jaar doen. Hè. De jaarlijkse bijeenkomst, die staat in het najaar op de planning. En ook daar kijken we steeds naar, kunnen we verder kijken dan alleen Aruba en Nederland? Kunnen we naar het Koninkrijk kijken? Duurzaam daarin samen leven, richting de toekomst. Welke thema's spelen daar? Dus we gaan jullie weer verrassen met een mooi thema, mooie sprekers in het najaar.